Het is niet het lekkende dak, nog de zingende muskieten in de klamme, ellendige cel. Het is niet het gerinkel van de sleutel als de bewaker je opsluit. Het zijn niet de karige rantsoenen, ongeschikt voor mens of dier en evenmin de leegte van de dag, die overgaat in het niets van de nacht. Het is niet. Het is niet. Het is niet. Het zijn de leugens die een generatie lang in je oren zijn getrommeld. Het is de veiligheidsagent in razernij, schandelijke, rampzalige bevelen uitvoerend in ruil voor één ellendig maal per dag. De rechter schrijvend in haar boek, een weet ze onverdiende straf noterend. Het morele verval, geestelijke onvolwaardigheid, die de dictatuur een schijnbare wettigheid geeft. Lafheid, gemaskeerd als gehoorzaamheid. Loerend in onze vernederde ziel. Het is de angst die onze broek bevochtigt. We durven onze urine niet uit te wassen. Het is dit. Het is dit. Het is dit, mijn vriend, dat van onze vrije wereld een sombere gevangenis maakt.